Een bijzonder sportief en internationaal zeilskip strikt deze dagen del in Ljouwert. De reetrieders komen uit Santjalan. Een van hen is... I'm Arne Kjell Folvik, a Norwegian, 81 years old, dedicated speed skater. Op zo'n 60-jarige leeftijd, nadat hij met pensioen koe, begon Folvik pas met reetrieden. Dat dochter nou, met zijn 81 jaar, nog heel tijd. Het geheim? Everybody else is younger than me, so I got young people to train with. And they encourage me. Good way to try and keep young. Folvik riet er 400, 1000, 1500 en 3000 meter. Dat gaat echt ergens om. And I must admit, I'm a very competitive person. That's what my wife says, at least. And I love setting new world records. That's really one of the things which drives me, I think. En dan is het tijd om het ijs op te gaan. The ice here is really good. It's wonderful to glide around here and feel the atmosphere and see how happy all the other skaters are as well. Folvik is van alle deelnemers de op één oudste met zijn 81 jaar. Nou de laatste training West had, kende hem kleermeidje voor het allrounden en vanzelfs voor het rieden van de wereldrecords. Het is voor hem een wichtig toernooi en dat brengt vanzelfs wel wat extra spanning mee in mij. Yeah, I suppose the 81-year-olds, they get nervous if they go to the doctors, and I get nervous when I go to the start of a 500 meter, and that's much better.